Een nieuw verhaal. Ik heb het vanmiddag afgerond. Het heet De Vijfde Wand. Het vergt even wat geduld, wat denk ik. Het is opgedragen aan L.H. Wiener. Ik zal verder niet uitleggen waarom. Is hij dood? Wie is dat dan? Hij is niet dood, maar de kenners van zijn werk snappen hem misschien. Stond op internet! Wat stond op internet? Wiener. Wiener stond op internet, ja. Meerdere malen zelfs. Dus jullie geduld wordt nou op de proef gesteld, maar het wordt zeker beloond. De vijfde wand. De vrouw komt op. Statig. Zelfverzekerd. Naakt. Haren strak naar achter gekamd en vastgebonden. Handen op haar heupen. Ze heeft er het karakter voor. Vanaf haar eerste stap houdt de lichtman haar gevangen in een bundel manloos licht. Ravenzwart. Geen moment laat hij haar ontsnappen. Ze zegt niets, maar haar heupen verraden verzet. Ook daar heeft ze het karakter voor. Bij elke stap beweegt een elleboog en een schouder mee, provocerend. Alsof een hongerige slang naar de bij sluipt over een woestijnzand. Midden op het podium blijft de vrouw even staan. Je kunt de vlekken op haar hart nu goed zien. Het zwarte licht maakt de contouren van haar ziel zichtbaar. Arabeske van uitgelopen leven. Tergend langzaam sluipt de vrouw verder naar voren. De lichtman volgt haar bewegingen, bouwt tralies van zwart om haar heen. Ze laat het gebeuren. Als een slaaf wiens verzet nog niet is gebroken, nog lang niet. Vooraan op het toneel blijft ze staan. De plek waar veel mooi begint. Soms dramatisch, soms hilarisch, maar altijd mooi. Ranke voeten. Haar tenen kromt ze over de podiumrand. Ze heeft grip op de situatie. Haar kin steekt ze uitdagend naar voren. Uit haar mondhoeken lijken schaduwen te ontsnappen. Neven en nichten zonder bewustzijn. Ook haar handen maken indruk. Geplooide daadkracht. De nagels klaar om te graven. Een gloed druppelt uit haar ogen. Hij glinstert gevaarlijk in het zwarte licht. Langzaam bandt hij zich een weg door de werkelijkheid. Met een nonchalante beweging maakt de vrouw een lint op haar achterhoofd los. De steile haren vallen als gordijnen over haar borsten. Ze opent de mond. Haar tong kronkelt tussen de haren naar buiten en begint te dansen. Tergend langzaam, langzaam, iets minder langzaam, sneller nu, nog sneller, bijna gretig. Na een paar minuten begint ze te likken aan een onzichtbaar raam. Met haar handen ondersteunt ze haar bewegingen. De tong gaat van beneden naar boven, van links naar rechts, alsof ze de kou van een glas wil proeven, wil opeten. Enkele haren blijven aan de stroperige spuug plakken. De vrouw gaat onverstoorbaar door. De woeste bewegingen maken een web van haren. In het midden een natte spin, onrustend bewegend in de chaos. Langzaam zakt de vrouw door de knieën. Ze blijft likken. Een slakke spoor van haren volgt het verticale pad naar beneden. Haar borsten worden weer zichtbaar, daarna haar gezicht. Eenmaal in hurk zit, start de vrouw omhoog. De haren lijken in brand te staan. Het zwarte licht doet zijn werk. Ze opent haar mond, wil iets zeggen. Opeens valt ze naar achteren. De haren laten los en vallen over haar bovenlichaam. De brand is verdwenen. De opgetrokken benen in spreidstand. Mooi, symmetrisch. De gloed druipt nu ook uit haar vleesige vulva. Twee mannen komen op. Beiden hebben rood haar en dragen blauwe overal, blootsvoets. Met hun schouders botsen ze lichtjes tegen elkaar, niet kolderiek, op het ritme van de fanfare muziek die langzaam aanzwelt. Op hun gezichten is geen emotie te zien. Bij de vrouw blijven ze staan. De linkerman bukt
en drinkt met gevouwen handen van de gloed, daarna de ander. Een van de mannen pakt een zinken bekertje uit zijn broekzak en vult dat met de vloeistof. Hij staat op en gooit de inhoud in het publiek. Het joelt van schrik. Het karakter van de andere man maakt een sprongetje, grotendeels onzichtbaar. Direct achter het hoofd van de vrouw stellen ze zich op. De schouders weer tegen elkaar. De buitenste benen buigen, allebei een kraanvogelpoot. De armen blijven nonchalant bungelen. Op het ritme van de fanfare muziek tikken de schouders tegen elkaar, nog altijd niet choleriek. Vanuit de coulissen komen danseressen tevoorschijn. Achtervolgd door zwarte lichtbundels. In anthracietkleurige pakjes. Op de rug dragen ze metalen objecten. In weerwar aan vormen. Kruiselings lopen ze over het podium heen en weer uit de maat. De fanfare muziek hebt weg. De danseressen vertragen hun bewegingen. Komen tot stilstand. Marsmuziek schalt niet uit de speakers, Zuid-Italiaans, niet te streng, maar frivool en vurig. Alsof er in alle ernst iets te vieren valt. Alsof de muzikanten beseffen dat ze er ook niks aan kunnen doen. Vol temperament dansen de danseressen een soldatendans, met alles erop en eraan. Dus de toeschouwers kunnen hun ontroering nauwelijks bedwingen. De mannen blijven staan, nog altijd met kraanvogelpoten. Vier danseressen maken zich los uit de groep en slalommen naar voren, de kin op de borst. Ze tillen de twee mannen met speels gemak op, een paar centimeter boven de vloer, en blijven in houding staan. De overige danseressen stellen zich op in het midden van het podium in twee rijen. De mannen beginnen zachtjes te zingen. Alsof ze dronken zijn. Al zingend worden ze naar de achterkant van het podium vervoerd. Daar worden ze neergezet, met het hoofd van het publiek afgewend. Hun schaduw trekt zich langzaam terug. De danseressen vormen een lint en rennen met kleine pasjes over het podium, hand in hand. Telkens als ze de vrouw passeren, schopt er één tegen haar hoofd. De gloed wordt bij elke trap donkerder en mysterieuzer. Wanneer de kleur zwart is bereikt, stoppen de vrouwen. Ze dopen hun voeten in het vocht en vliegen weg. Over het publiek, weg, de zaal uit. Opgelucht laten de mannen hun been weer zakken. Ze staan nog steeds met de rug naar het publiek. Een van de toeschouwers komt naar voren, gaat op zijn tenen staan en vult het kommetje van zijn hand met zwarte gloed. Hij stijgt op en zweeft. Weg, weg. Het publiek applaudisseert. De fanfare muziek zwelt weer aan. De toeschouwers klappen mee op de maat. De banden botsen met hun schouders op het ritme, maar blijven staan. Ze vinden wel goed zo. Een overdovend lawaai klinkt. Het licht valt uit. Pikken donker. De muziek speelt door. Het publiek wacht de spanning af. Na een minuut gaan de spots weer aan. Het duurt even voor het manloze licht de spelers heeft gevonden. Op het ritme van de muziek botsen ze nog altijd tegen elkaar. Niet choleriek. De spot laat de twee los en zoekt koortsachtig een pad in de verte. Het bos is zo te zien dicht begroeid. Na een tijdje ontdekt de lichtman een smal weggetje tussen stekelige struiken. De twee mannen gaan achter elkaar staan en lopen het bos in op het ritme van de fanfare muziek die langzaam wegebt. Kronkelig pad, dicht begroeid struikgewas, nauwelijks bomen, geen dierengeluiden. In stilte volgen de mannen het licht. Het begint te regenen. Dekenwarme druppels. De mannen lopen onverstoorbaar door. Verveling dient zich aan. Om die te verdrijven proberen ze met kleinkunstbenen te lopen. Dat helpt niet. Poging 2. Straattaal. Gast, weet je, ik wil zuigen aan een envelop. Met mijn tong slikkers maken van die post.
slikkers maken van die post, voordat ze van genot tegen je koppie aanrost. Yes, ik maak dat poppie knettergek met mijn gimmende mondkok. Gimmen met je mondkok is beter dan een woordenfok. En daarna schuif ik mijn fucking baas in haar tochtige taas. Sla met mijn stok in haar fucking kippenhok. Sla met mijn stok in haar fucking kippenhok. Een kippenhok om je rijtjes te klippen. Plat als grot om met je woorden te wippen. Met witte kolk de muur te besproeien. Wat zal die bitch als een kou gaan loeien? Wat zal die bitch als een kou gaan loeien? Weet je, ik ga reven in een reetje. Ik ga lekker leven. Die billen als een aardquake laten beven. Yes, je gaat lekker leven. Die billen als een aardquake laten beven. Neger, weet dit. Ik ben niet altijd de shit. Soms wil ik die poesjes scrollen met een pijltje dolle. Ook al ben ik lijp gezwollen, deze gast wil chillen en krollen. Ben je lijp gezwollen, dan moet je die poesjes vollen. Plempen met die gieter, a boy's life is geen sodemieter. Maar waar in dit fucking bos, proef ik een bitch. Ik zeg je, mijn pistool is één grote itch. Gast, tussen de bomen kun je niet proeven. Hoe ga je besjes testen en je nekje schroeven? Misschien kan ik een wollen schaapje checken. Zijn sappige tapijtenkutje dekken. Zijn sappige tapijtenkutje dekken. En daarna die bitch als een kraantje laten lekken. En weet je gast, mijn fok is top of the pop. Ik zeg je, er is niemand die zo brilly fokt als deze neger. Niemand fokt zo brilly als deze neger. Noem hem gerust een getalenteerde veelpleger. Mijn dolk is van 22 karaat goud. Geef mijn poesje en ik laat de parels druppelen uit haar losgeslagen bekkie. Niemand fokt zo brilly als deze neger. Zijn dolk is van 22 karaat puur goud. Bij hem krijg je een chickie het koud. Geef hem een poesje, een lekker spekkie. En hij laat parels druppelen uit haar losgeslagen bekkie. Klaar. De verveling is op afstand gezet. De mannen lopen weer verder. Ze volgen het zwarte licht. Om de paar minuten rappen ze op de beurt. Ben je lijp gezwollen, dan moet je die poesjes vollen. Plempen met die gieter, a boy's life is geen sodemieter. De lichtbundel is verdwenen. De maan geeft voldoende zicht. Nu pas valt het aparte karakter van het bos op. Alsof de natuur met meerdere monden tegelijk spreekt. En dan niet zonder nadrukkelijk te articuleren. De mannen voelen zich zichtbaar op hun gemak. Het regent nog altijd hard. Aan de horizon verschijnt een stip. Een figuurtje. Een man. Een man. Een zeeman. Een zeeman met een anker over zijn schouder. Zonder iets te zeggen passeert hij de twee. Al snel heeft de spot hem te pakken. Gemoedelijk wandelt de zeeman het pad af. Aan zijn gezichtsuitdrukking te zien is hij moe. Doodmoe. Van de twee mannen is niks meer te zien. Ze zijn aan de horizon verdwenen. Net als de maan. Het ravenzwarte licht maakt het bospaadje meer dan begaanbaar. Gedwee volgt de zeeman in donkere licht. Zijn robuuste laarzen ploffen in de stoffige modder. Blokfluitmuziek klinkt. De zeeman betreedt het podium. Ziet de vrouw liggen en loopt naar voren. Resoluut, maar kalm. Bij de vrouw blijft hij staan. Hij laat het anker zakken. Met een harde bons valt het op de grond. De vrouw schrikt. Ze gaat rechtop zitten en kijkt kwaad de zaal in, verwijtend. Haar gezicht is besmeurd met bloed. Ze heeft daar het karakter voor. Met haar handen probeert ze de gloed terug te stoppen in haar vulva. De zeeman bukt om haar te helpen. De ogen van de vrouw spugen nu vuur. Ze gloeien als hete kolen. Het publiek schrikt van haar blik. Doek. Lucifers. Vuur. 11 doden. Dankjewel.